prachtige mooie winkel en alles klopt. De indeling, de kleuren en de verlichting, alles komt heel mooi samen. En daar ben ik heel wies mee. Ik heb er een brutto van verwachten, maar dat er zo verschrikkelijk volle mensen op afstand komen, dat ik net dacht. Het wie jou druk bij de opening van de Nije Plus in de Westereen. En de eerste dag waar het dan ook uitgebreid viert. Gratis staat, kans op 1 minuut winkelje en speciale aanbiedingen. Maar die 1 minuut winkelje winnen is best even schrikken. Nou ja, ik ben een beetje verbaasd. Ik dacht, ja, winst het toch net. En nou ja, dan juist die nummer en jij dit nog goed? Ja, het is echt zo. Oh, ik zie een lange bon. Tom, het bedrag, dames en heren, voor €224,50 en 50 cent. Ik dacht, ja, ik ging een beetje op het vlees en op het bakspul aan. Maar ja, het bakspul achterin. Dus ik dacht, ja, tussendoor maak ik maar wat spul meegriep. En eerst dacht ik van, ja, dit hoek net, dat hoek net. Maar ik dacht, ik wou er maar wat ingooien. Nou, uiteindelijk toch mooi wat we toch wel broeken kennen. 3 weken lang begonnen ze aan de megaklus. Van koop naar plus. En Joet is het Safir. De klanten maaien lang omlet Shen in een nieuwe winkel. Dat is niet waar, net is dat wat meer rond de metaal liggen. De winkel ziet er ook fantastisch uit. Ik heb in Almere gewoond, daar hadden we ook de Plus, daar kwam ik ook altijd. De koop die er lang weg en ook komt het horen, dus ja, dat maakt heel weinig. Heel overzichtelijk allemaal en heel ruim opgezet. De Plus had een stikrutter assortiment. Manager Tom Vrieswijk is grutsk op het eindresultaat. En ook hij had de favoriet stik in de winkel. Ik vind het heel moeilijk om eigenlijk in een keer eruit te jachten, maar als ik dan dat toch dwaan mij, dan is het de balafdeling en dan specifiek de BK-afdeling. Maar het assortiment en hoe het presenteerd is, dat ziet er echt geweldig uit.